Zo, hè? Ja, dat is wat veel in die moffen. Ik kan ook moffen doen dingen. En dan moet ik hem scherp stellen eigenlijk daar, maar dat doet het dan weer net. En dan doen we dit en dan doen we dat. Kan we oorsteken. Hoe bliksempiebe. Geweldig. Ja, oh, wat lijkt het een mooi bij machine. Zo mooi waar hebben we jongens, hè? Je hebt natuurlijk heel meer waar dan daar. Maar zie je, zo mooi dat ruutje. Een mooie reflectie. Stil je te wachten? Ja, ik sta op de bus te wachten. Op de bus? Ja, het busje van... Oh, ik dacht de bus. Ja, ik denk dat de bus komt in Edel. Nee, het busje. Welk busje dan? Van Witteveen. Oh, zou ik je daar weer ophellen? Ja. Oh, dat is wel makkelijk. Ja, maar als het wel niet te lang duurt. Want de ene keer ben je een kwartier voor de tijd en de andere keer een kwartier na. Dus het kan soms het uitlopen, hè? Ja, dan heb je al een heel goed verschil, hè? Ja, daarom. En dan staat het hier niet zo warm. Nee, het is net warm. Hoe hoor je jezelf dan warm? Hè? Hoe hoor je jezelf dan Ja, warm? dan loop ik wel wat heen en weer, denk ik. Hè? Want je hebt de dikke handschoenen ook aan. Ja, ik denk dat ze maar om, want Ja. Ja. Ja, ik heb zo hier ook wel in. Maar... Ja, je moffen doen. Nee, maar ik zal ze even pakken, geloof ik. Want het busje duurt al lang. Ja, nou, succes met wachten. Ja, dank je, hè? Oké, succes. Hoi. Hoi. Ja, kwartier later, dan kun je zo op een jelle verschil komen, hè? Want die jelle wordt in de blauwbekking, hè? Dat ik me net volgen. Wat is dit nou dan? Wat gebeurt je? Wat is dit? Ja? Zit er weer mooi bij, hè? Zit er weer mooi bij? Dacht ik toch? Ja, inderdaad, ja. Is het een mooi werk of zo'n denkje erin? Hartstikke mooi werk, hè? Ja, hè? Daar ben je niet moe van. Gewoon heerlijk. Nee, is dat koud? Ik heb net koorts, nee. Nee, hè? Lekker weer. Beter als regen, hè? Ja, dat is weer. Dat is veel beter. Maar je gaat een dak boven de hollen, maar... Oh, nee. Niks dakje, dat is, hè? Hier is het dakje, ja. Ah, goeiedag even. Hey. Oh, dit is een meneer van Spin-Off, Jokbo. Ja, bekend niet. Ja, ben je van Spin-Off, ja toch? Ja. Ik ga ook wel eens voor de camera aanvallen. Ja, bij het BTC wel eens, ja. Bij het WTC, ja. En je collega. Ja, inderdaad, ja. Ja. Dit is nou het werk wat je heel dagen doet, of net? Nee, net hele dagen, nee. Nee, wat doe je nog vooral? Ja, reclame, stickering, Ja, hè? bedrijfskleding. Ja, voor alles. Ja, maar je haalt het ook op en je brengt het weer voort, Jokbo. Ja, maar erop brengen we het in verdienen. Ja. Ja. En wat gebeurt je nou mee dan? Dit is geen opslag of zo? Nee, maar de doeken gaan eruit en dan komt het in onze opslag te staan. Oh ja. Ja, De klant krijgt die doeken dan weg. Dan willen ze weer broek vervallend hier. Oh ja. Bijna ondergrond. Ik kon het busje van die mevrouw ook al nog steeds, maar dit is een oorbusje. Oh shit, ben ik meestal met... Oh, maar kom denk ik, want ik ring je samen hoe de stritten heen, hè, zonder op te leiden. Ah, goeiedag meneer, mag ik je opvregen? Ja, wie wist? Ik maak even een video. Oh, van wie? Voor mezelf, de Frieske Vlogger. Ik ga een YouTube kanaal. Oh, zo. Ja, wat Kunnen we ga... dat jongens zien dan? Ja, dat kun je jongens zien. Ja. Oké. Wat ga je nou op je moed staan? Nou, dat zie je toch wel? AFCA, is het Ajax? Juist. Ja, je bent Ajax ziet? Ja, juist. Ja, hè? Ja, als al een 30 hier. Ja, kom je wel eens in het stadion dan? Jawel, ik heb een seizoenkaart. Heb je een seizoenskaart? Ja, ja weet je. En kun je dan elke keer naar Amsterdam dan wedstrijdjes zien? Het is maar een hoertje. Maar we gaan ik wel naar het buitenland. We gaan ik met Ja? Champions League even naar het buitenland. Ja, hè? Ja, weet je. Daar ben je dan zo West dan? We hebben net iets beter vregen. Ja, hè? Ja, juist. Ja, in Madrid en in Athene en in Portugal en in Engeland, Duitsland. Overal wel. Ja, als seizoenkaarthouder krijg je voorrang op buitenlandse kaarten. Ja, zo ja. Ja, Oké. juist. En hoe ben je er zo bij aan om Ajax te worden dan? Ja, zo vader, zo zoon, hè. Of Op een gegeven moment, zo gaat het. Ja, Als hè? jongetje van 6 hier ging ik al mooi mijn huid. Dus toen zei hij van een musje met. Ja, nou leuk. En toen zei ik later, toen ik wat ouder was, ik zei ik was zelf een seizoenkaart. Nou, hij zei, misschien dat zijn krijgt. Dus mooi de trein naar Amsterdam en een seizoenkaart op Rally. Ja, hè? En dat was zo'n heel lang al. Ja. Ja, hè? Ja, mooi een hele ploeg. Wij zijn niet zelf in Bolzert. Ja. Dus mooi een hele ploeg vrienden. Hier weer een kant ja. altijd uit. Nou, Maak we er even een dagje fut van. nou, de onvermijdelijke vraag natuurlijk. Dat gaat op de start natuurlijk. En dat vond je net heel nog geweldig, toch? We staan op de achtste, positief denken. Kijk, we klimmen langzaam omhoog. Oké. Kijk, in elke club heeft wel eens een dip. Ja. Ja.
Juist, zo gaat dat. Ja, je gaat natuurlijk wel heel wat mij maken. Jawel, ja, in die zon 30 hier hebben we al genoeg, jongen. Ja, zo is dat. Prima, ik zou zeggen succes, maar wordt nog wat schilderen? Ja, het gaat best. Vanmorgen wie het is wel wat koud, maar het gaat nou wel weer wat beter. Jo! We hebben ook wat schilderen, weer is dat? Ja, hier is het Fries Museum. Hè. We hebben deze plaat en dit zilver. Dat is juist, dit hebben we van de monat in. Oh ja. Dus dat is al heel klein nou. En met nou die pilaren. Ja, dat we gaan even omheen. Ja, je bent in de lucht in. Nou. En mooi. Sorry, die piano, hè? Ja. Nou, dat zullen we creëren, hè? En mooi uitzicht. Nou, we houden het. Nou, dankjewel, hè? Oké, geweldig. Stuit er in het Freek even met mij. Freek hier in het stage bij de Friese Vlogger, zeg ik maar zeggen, ja. Dus die moet ook even zeggen hoe het maakt, hè? Die kan al later mijn werk overnemen, dan wordt hij een Friese Vlogger, hè? De Friese Vlogger van dienst. Nee, dat net niet, hè? Dat is meer van camera wel, toch? Ja, ik ben even. Ja, meer van camera. Ja, dat mag. Het verliesje, zo, direct, ja. Hoi. Huppakee. Dat is niet eens ook. Oh, je hebt nog een vrouwje Fries hier, maar zien. Ja, in een training, hè? Ja, gauw afstappen. Of we gaan de bekeuringen delen. Sorry. Hoe koert het nou? Waar gaat het nog mis? Hoe koert het nou, mevrouw? Sorry? Hoe koert het nou? En je het bordje net jongen? Waarom? Had u het bordje niet gezien aan het begin van de steek? Ja, dat heb ik, maar ik heb, toen mensen waren, ik heb uitgestapt. Oh, zo, oké. Ja. Doei. Zo, daar is de politie daar, hè? Brandwacht, hè? Nou, dat zullen we er even. Moet je even een beetje de ramptoerist heen, joh. Met mijn bal en kerstjes. Nou, zullen we even de ramptoerist eruit heen, want de dik wat je afzet, je hebt er de politie en de brandwacht. Oh, dit heb je de... Wat is dat? De verslavingsopvang, de verslavingszorg. Die bal heb je die in de tas, joh. Dus ik ren je maar een bal om je. Lekker dat je de honger had, maar wat je veel niet maakt is dat doos. Hoe denk je dan? Maar net zo even de stoep daar, zo. Nou meneer, wat heb je nog aan? Ga je wat jongen net? Nee. Nee? Oeh. Dat is vrij, hè? Ga je wat jongen meneer, wat je nog aan is of net? Er schijnt een gaslekkage te zijn. Gaslekkage? Oké. Ja. Maar als je meer wil weten, dan moet je de agent even vragen. Ja, dat denk ik. Dat denk ik niet, ja. Dat is al meneer van de 112 nieuws of zo. Ik dacht, ik weet niet hoeveel keer kom, maar ik zo zien. Zo is de politie hier, die meneer die zit er wel met zijn camera. Een gaslekkage, nou, dat is net handig. Of weer, ik denk dat ik heel lint of zo. Hallo meneer, mag ik je wat vragen? Oh, je is er nog in mijn camera. Dit is meneer van 112 nieuws, ja toch? Nee? Ja. Nou, wat deed je nog, joh? Melding is gaslekkage binnen. Oh. Weet je, dat is net handig. Dat is niet handig. Nee, wat denk je? Je ontploft aan de hele zaak net. Nee, ik denk het niet. Maar even zeker voor het onzeker, hè? Ja, nu is het ook wel gauw beetje ook wel. Ja. Zit dan de hele dag op die telefoon te zien wat er Nee, gebeurt? Of? ik heb even pauze van het werk. Oh, ja? Oh, dat is gewoon het werk geweest. Ja, Ja. zo ja. Ik Ja. dacht, dit kan gauw in mij pakken, deze melding. Ja. Loopafstand. Ja, oh, dat is makkelijk, hè? Ja. Nou ja, ik zal een beetje inzoomen. Dus zien wat er gebeurt. Ze binnen wat er Ja. binnen daar, hè? Ja. BHV erbij. Ja. Waar is hier? Dit is een mevrouw die met direct heen, denk ik. Nou, het zou het afval net, ze hebben wel maar een sisser aan in. Een gassisser. Ja, nee, je kent het wel. Maar goeiedag meneer. Proost. Stel je snel meer een gaslekkage te zien. Ik denk dat ik door. Als we die kant eruit, dan gaan we naar het kantoor daar. Zo, wat zei je al? Zie je met die camera, jong? Grapjas. Zit ongeveer. Niemand had er echt net van. Geweldig. Dan maar het laatste nog even nu het oren kantoor verhoesje. En dan ben we helemaal oer volgens mij. Hoi. Wat ben je man? Maak het wie dan net? Ja, dat mag wel een wit even.
Wat is dit dan? Want je had er een... We hadden boombaats. De boombats? Wat is dat? Boombaats is een plakje, boombaats nemen we het even. Ja. Die vangen we een beetje reken op, zie je dat? Ja. En die reek die recyclen we. Recycle je? Ja, want het is maar 80% van onze joint weer ook even een jointje. Ja. Hier de verlenning in de loft. Maar die zijn de dreamcatchers, dus ik de wolkencatchers. Dus we vangen zij even die wolk op en dan smoken we hem even op. Oh, ze dan vangt sterren op en dan Recyclen, hè? Dan zoeken ze die ballon. Boombaats. Misschien kunnen we er eentje even openmaken. Zullen we net maaien van de politie, dus dat doen we zo en dat is baats. Maar dat ga ik niet Nee, doen. de meis net op straat een jointje opsteken. Oh nee? Nee, dat is voorbij, hè? Ja, dat is Dan krijg je een dikke print. Ja, hè, maar mij drinken mij dan wel op strip? Ik drink niet, jongen, maar het steert er gewoon een beetje voor het eigen. Ja, zo. Ja, het mateerbloed, hè? Teerbloed, ja. Al die 2 dichte blikken mij nemen en dan hier en die van ja, zo. Ja, ik drink hier onder, maar dat mag je niet doen. Nee, dat mag ik niet. Kijk, ze krijg kregen van deze vrouw. En die zei, Komt moet je dit met nou een weer bier op de gaan? radio of op de televisie? Nou, Ja. Oh, wat vreemd. En hoe zit er op, hè? Ik al waar, nee. Ja, daarom, doe wel. Ja. Nou, succes, hè? Hey, Je kunt niet even dankjewel, varen, het is lekker waaien, hè? de boombats, hè? Die boombats. Nou, ik zou gewoon een puder en die klapt gewoon vol met reken en dan smokes hem even lekker leeg. Ik heb natuurlijk muziekje, hè? Ja, ik kies maar wel een proberen, hè? Ja, ik wil ook een muziekje. We sparen een protte centen in ieder geval. Maar we sparen de eerste cent, maar we wisten er meer stoom van? Nou ja, maar die zou vaststellen, hè? Dus ze is maar 1/4 van de joint die smokes toch? Ja. Het budget, 4/4 van de joint die gaat in de loft. Dat is 80%. Dat is €8 van een tientje. Dat is €800 voor €1000. Nou, maar ze zijn misschien hoeveel centen dat is bespaard, maar dan moet je wel even oppassen. Dat is net meer smoken eerst, hè? Nee, dat is het Want gevaarlijk, dus hè? één jointje smokes dan op, zeg maar, en 4 in de loft. Op deze manier haast je alle 4 in één keer. Zie ik, als er een beetje afvallen was, dan moest je dus een lietsboat nemen. Lijkt het dat er meer op zit, maar er zit minder op. Oh, wij zijn hier, hè? Ja, nee. Hey, dat taak hem keren, hè? Ja, nee dan. Nee, succes, hè? Die man die is dus gewoon een dieetgoeroe en een budgetcoach in hier. Geweldig. Geweldig. Hier, Harm, ik Harm. Kat dat man. Wat is het maar, joh? Vechtje? Wel leuk, Rees. Hij is niet wel een wapen bij die heen. Ja? Dit vechtje. Huh? Ja. Hij glijdt weg als ik hem zo in mijn handschoenen hou. Wat zei het? Hij glijdt door mijn handschoenen heen als ik hem Oh, ophoud. weet je. Daarom zo. Oh. Lukt het vregen? Nee. Mag ik je helpen? Ja. Je wil de kapstok maar even. Ruben, ja, maar de kapstok maar dan helpt zo maar het fluit dus. Oh. Maar ja? Ja. Die mij heeft toch heel naar Del? Zit je een botje van als je naar Del in de meist? Ik net heel lekker dit, joh. Die meneer die is jullie dat verkeerd kan weer ton, ik zei het al. En is toch fris gefloppen? Ja, goed hè. Dit is toch. Wat is dan? Dat is een idee, hè? Dat is dan wel. Geweldig. Het mooie ervan natuurlijk, dat ik nou op een mooie locatie zit, is dat ik net wat oor rondjes maatje ken, hè. Dus ja. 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 De omgekeerde ja, hè. De geïnhaleerde ja. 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 We staan nog voor Blakker Sport. Dat ben ik in Tieren in het West, met de vlog. Zo, maar zo mooi. Gestremd. Ja, misschien zo mooi. Het is de mooie stritten, hè, misschien. Prachtig. Bij het kantoor van de advocaten, hè. Dat is hier Anker en Anker. Ja, er was een kappel af, hè. Die kom je Delfzijl.
Dit is vroeger een van de mooiste cafés van Loud, hè, de Ossekop. Bierhuis, Poevelkaal. Maar wat Sint-Wurg is, weet ik eigenlijk net. Ja, toch maar. Ja. Ja, dat is wel minder. Hier het bij die Tapa Negra of Zapata Negra, denk ik. Kom ik in West vroeger nog toen naar bestier. Toen net zo lang alleen dat sluiten, maar het is echt een. Ja, echt zo'n ouderwets bruin café, hè? Prachtig. Wat zei je? Ik zeg, wij komen toch niet in beeld, hè, van Friese vloggen? Oh, ja, nou hoor. Ja, nou hoor. Goeiedag. Goeiedag. Hoe is het met jou? Ja, goed. Met Ja? jou? Ja, heel goed, ja. Mooi. En wat ben je aan het doen? Nou, we lopen hier door de stad. Hier komt het leger des Heils. Sorry? Ik zeg, daar komt het leger des Heils. Oh, hoe weet je dat? Ja, wij horen bij het leger. Oh ja? Ja. U bent onderdeel van het leger? Ja, onderdeel, wij komen heel vaak. Oké. Ik moet even zien waar mijn vriendin is. Die is hier naar binnen, die is nog hier naar binnen gegaan, of niet? Oh. Oké. Maar wat doet u dan bij het leger des Heils? Hè? Wat doet u dan bij het leger des In Heils? dienst, hè? Oh ja? Gewoon op bezoek, hè, bij de kerk. Oké. En wat doet u zo al dan? Gewoon op bij de kerk gewoon? Ja, gewoon, we zijn gewoon bezoeker. We komen overal, dus... En wat is zo leuk aan het leger des Heils? Ja, alles, muziek. Oh. Blijdschap. Ja, van alles. Ja. Koffie drinken, gebakje erbij. Ja, niet alleen hier hoor, maar ook in Sneek. Daar komen we heel vaak. Ik zag hem Hè? Wat zei je? probeer dat van die leeg te maken, of het verkeerd. Sorry, wat zegt u? Omdat je aan het vloggen bent. Ja. Lukt het een beetje? Wat zei je, sorry? Lukt het een beetje? Jawel, ja. Lukt het bij jou ook? Ja hoor. Ja, wat ga je doen? De Mac, eten. Ja. Lekker. Beetje honger. Wat ga je eten? Broodje. Net. Broodje? Ja. Broodje hamburger of? Ja, een hamburger. Zo'n kleine of zo'n dikke? Een kleine, voor mijn maag. Ja. Ik vind die dikke altijd wel lekker, wat is die quarter pounder? Oh nee, ja. daar waren we net Hou je voorbij. daarvan? Het was alweer rustig. Nee. Niks aan de hand. Nou, lekker eten. Ja, komt goed. Fijne dag hè. Ja, hetzelfde. Hoi. Even zien. Hoi. Oh. Do. Vragen wat? Nou, dan film ik jou ook even. Dan ziet jou Ja, dan moet je er even nog met. Oké, wacht, jij moet erbij man. Moet ik er dan bij, hoor? Ik praat geen Fries. Oh, je ook nee, maar of zit het wordt toch? Ja, zo zit het wel. ik maar wat zijn ze nog je mem die zullen naar de Friese vloggen? Ja, klopt. Ja? Ja. Oh, wat leuk. Ja, mijn moeder die kijkt altijd heel vaak. Ik vind het heel erg leuk. Oké. En mijn broer ook, die volgt het ook. Ja, hè? Ja. En wat vinden ze er zo leuk om, denk je? Dat je overal nergens heen gaat, denk ik. En overal wat. Horen wat rond. de Sjen is. Ja. Probeer eens Fries te praten. Nee. Jawel, dat is heel leuk dat hij dat zo doet. Nee. Nee. Du bist daar Friese coach? Of? Ja, ik ben een Friese coach. Oké. Ja. Hoe praat je zelf in Fries? Nee. Hoe kan dat? Ja, dat heb ik eigenlijk nooit gedaan. Nee, hè? Ja, nee. Mijn moeder die praat het wel. Ja, hè? En een paar ook uit de familie, maar ik niet. Ze had die nooit geleerd? Of, Ja, eigenlijk wel. Maar ik heb het eigenlijk nooit overgenomen. Nee, hè? Nee. Vind je het net schande als nog in Fries praat dan? Ja, misschien wel een beetje. Ik vind het wel mooi. Ik had het wel graag willen kunnen. Oh Ja. Leuk. Ja. Mooie taal. Ja, mooie taal. Maar doe praat wel Fries dus? Ik praat wel Fries, ja. Ja, Wopke praat hartstikke Ik ben een Fries. echte Fries. Maar Ja. ik ken me wel aanpassen in het Nederlands. Dat ook nog. Ja, hè? Jawel. Ja. Ja. Dat mag wel. Dan praat je dan accentloos Nederlands of net? Nou, ik ben Hoe het. noem je dat? Wat? Wat? Ik ben een waard. Ja, waar komt wij dan? Twiezel. Twizel? Ja. Oh, Twizel. Ja. Oh, dat kennen we wel, Twizel. Ja, dat dacht ik wel. Ik ken ook een mevrouw Twizel, die zit ook altijd naar deze video's. Maar dat. Ja, dan ga je even denken. Ik weet niet hoe het ze heet, maar ik ken alleen maar haar getrouwde namen, dus ja, dan wordt het lastig. Hoe heet ze? Wat Ze kwam van de Moernewij. Wat En zij is ook opgegroeid door de Moernewij. Ken je dat, de Moernewij in Twizel? Oh ja, ja, zeker wel. En ik heb een familie, die ben voor de Wedze. Of een Wedze, ja echt. Ja, we zijn dan in Twizel. Ik ben op een Wedze Bjorn. De Wedze Borns, ja? Ja. Ja, dat is de groep in Twizel, zo gezegd, hè? Is goed, doe ik even. Op de Moernewij vooral al, ja. Op de Moernewij vooral. Ja, iedereen bij jou. Speciaal heen op de groep. Ja. Geweldig. Tegen dank voor het zien naar de Friese vlogger. Was meer zien abonneren dan op de Friese vlogger dan toen omheen. Hey. Vind ik echt heel leuk als het dorst. En laat ik een reactie achter. Hey. Als die jongens van denkt van hey, je mag op reageren. Reageer vooral. Hier is een wiet, hoor. Wat had ik het idee? Lekker wiet.